Ik ben Sietse. En ik ben Nielke. Ja, dit binnen ze. Duke en Scott binnen van Takkenmighty door de gezichten van de nieuwe Chameleon-serie. Een betere tweeling wie er echt net te zien. Ja, Duke en Scott, nou dat zijn echt de boefjes, hè. Die hebben wat mooi te stellen. Dan kun je ze wel achter het behang plakken soms. Ja. We hebben ook heel veel kattenkwaad hebben gedaan. Heel veel belletje lellen of zo. Het binnen echte Hielke en Sietse Klinkhamer. Die, ze winnen Zuiderbek, stapt van Halse de Roos, zeg ik wel eens. Maar we hebben soms ook wel eens wat mooi te stellen, kijk die melden. Maar alleen maar leuk, Nee, het gaat op de set af en toe een lolletje bij de rap-hop op het einde. En tijdens de scène stil en serieus. En op het einde mag het alweer iets grappiger en iets lolliger bij de rap-hop. We passen ook wel heel erg goed bij de rollen, want we zijn echt ook wel Bahamos. Varen konden we alleen niet zo goed, maar acteren kunnen we wel goed. Maar dat hebben ze nou wel onder de knibbel. Krijg bij de Jeddere films is Steven de Jong bij deze serie ook weer de regisseur. Stilte alstublieft. Camera loopt. Ook daar binnen in het Woudagemaal. 12 november. Maar hij speelt ook nog heel de rol van Heid Klinkhamer. Ja, we combineren die dingen. Ik heb natuurlijk in de films heb ik de Hyde spelen. En ik hier met Dominique, die de mem spelen, Dominique van Vliet, praten van goh, we een nieuwe dwalling hebben. Zullen we dan eens even zien hoe altijd nog een beetje matcht. Maar misschien met nu zijn kop meer wel wat oud. Nou, wij denken dat het nog krek in, maar dan moet het publiek wel oordelen straks. De Chameleon had de laatste jaren wat inleveren maten qua populariteit. Maar dus hoopt Steven dat deze serie de skippers weer Hielendal weer ombrengt. Toen wij bekend maakten van goh, we gaan iets doen met de Chameleon in een serievorm. Toen ik heb echt wel een hele grote reacties van oh wat leuk. En mensen die op een andere manier maakt het wel iets los. Ja? En de sfeer eromheen, dat is echt wel het geheim van een Chameleon. Dat is nog net uitwerkt. Daar geloof ik helemaal niks van. Dus alle hoop dat het heel succesvol is.